AA Gent is vanavond kampioen als het wint van Standaard. En dat zou de eerste keer zijn voor de Buffalo's. Gent heeft altijd veel Limburgse spelers en ook trainers gehad. In 1991 werd Gent onder trainer René van der Rijken en onder meer Dirk Medved tweede. En nu met assistent-trainer Bernd Thijs en Peter Ballet kan het dus kampioen worden. De 54-jarige Peter Ballet bleef deze keer in zijn eigen Limburg om zich mentaal voor te bereiden op Gent Standaard. Ik ga nog in beeld brengen. Peter Ballet, assistent-trainer bij Gent, vertrok pas vanmiddag naar Oost-Vlaanderen. Maar eerst nog even in zijn eigen heusde bijpraten bij de buren, ver weg van de titelstress. Dat zal wel zijn. Ja, het is even ja, vandaag moet het gebeuren. Ik zit nu op dit moment liever ook bij mijn familie. En, het is daar een heksenketel, ik moet dat eerlijk zeggen. Iedereen staat daar op de toppen van zijn tenen. Alles wordt in gereedheid gebracht. 20.000 plaatsen in de Ghelamco Arena zijn al lang uitverkocht. Maar ook Standaard wil nog scoren en vierde worden in de eindstand. Voor Peter Ballet en ook zijn coach Hein van Hazenbroek kan het de eerste titel worden. Ik denk dat Hein ons goed gebruikt, bij wijze van spreken. Ik denk dat we elkaar ook zeer goed aanvoelen. 140 kilometer verder in Genk zal ook Dirk Medved voor de buis hangen vanavond. Hij speelde tussen 1989 en 1993 bij AA Gent en werd er zelfs tweede onder René van der Rijken. Dus als je voor het seizoen keek dat een nieuwe trainer is, dat er veel jongere spelers uit de buurt zijn gekomen. Dus hij heeft er enkele van Kortrijk meegenomen. En dat gewoon heel goed klikt. Dus een ploeg eigenlijk zonder echte vedetten, waar iedereen voor iedereen gaat. En dan zie je dat je ook heel ver kan komen in het voetbal. Maar voor Bernd Thijs uit Welle, de andere assistentcoach, en Peter Ballet, al 2 seizoenen assistenttrainer bij Gent, wordt het toch een heel speciale avond. Maar er moeten nog 90 minuten gespeeld worden. Toch liepen de tapkranen al in de vooravond, want dit AA Gent is nu al klaar voor een welverdiend feestje in de Ghelamco Arena. Dat is een vieze man in Gent, joh. Zo is dat, ja. Limburg krijgt er 2 nieuwe profkoersen bij. Op 3 augustus wordt de grote prijs Tim Welles gereden. En ook de profkoers van Alke staat na jaren opnieuw op de kalender. Daarmee houdt onze provincie 6 profkoersen, maar de belangrijkste koers wordt wel op zondag 14 juni gereden, want dan is er voor de 4e keer de Ronde van Limburg. En dat is een UCI-koers met start en aankomst in Tongeren. Vergelijkbaar met Kuurne, Brussel-Kuurne, waar ook een aantal gerenommeerde ploegen aan deelnemen.